Hallo allemaal en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video en tevens de allereerste video van dit jaar. Allereerst gelukkig nieuwjaar jongens. Ik hoop dat jullie gisteravond een beetje voorzichtig zijn geweest met enigszins wat vuurwerk. Al mocht er niet heel veel vuurwerk afgestoken zijn. Maar ik dacht, we gaan het jaar leuk beginnen aangezien ik vorig jaar Like Me heb ontdekt. En er ondertussen 2 seizoenen van zijn. Er zou een derde zijn dit jaar, maar helaas, die hebben we moeten missen in verband met corona. Er is inmiddels ook een winterspecial uitgebracht van Like Me. Er zijn superleuke nummers uitgebracht. Ze hebben superleuke oplossingen bedacht om ons toch een beetje te entertainen. Dat is goed gelukt, maar ik dacht, ik heb een idee. We gaan liedjes raden van Like Me. Er worden zometeen liedjes afgespeeld. En ik moet dan proberen zo snel mogelijk te raden welk liedje het is, zonder uiteindelijk de tekst of het liedje zelf te horen en kijken of ik het een beetje goed kan raden. Dus we gaan gewoon gelijk beginnen. Ik zou zeggen, beginnen we met het eerste liedje. Lichtjes van de Schelde. Ja, dit is Lichtjes van de Schelde. Soldiers of Love. Seizoen 2. Soldiers of Love. Je kan hem ook gewoon spoelen, zelf spoelen. Ja, weet ik. Een nieuwe dag, een nieuw schandaal. We zien geweld op het journaal. Kinderen gooit men in de strijd. Voor idealen, voor bekleid. Ja hoor, gaan we verder. Oh, dit is december van de winterspecial. Die is zo mooi. Ik vind het echt leuk. 12 uur, ik denk dat ik maar eens ga. Voordat ik niet meer weg kan komen. Zoek ik de stelte van de straat, waar het nog thuis zou kunnen zijn. Die is echt leuk. Liefde is een kaartspel. Ook van seizoen 2 van Karen Dame. Charme zat hij bij de pleeg. Brandend wist je wat hij deed. Maar je huid verlangde naar zijn wilde handen. Jij was je boom van streek. Ook al zag je hem bij anderen staan. Ik wou en zou hem krijgen en aan je tegenrijden. Als speelde hij met me. En soms wat verdriet. Ik ben nu in. Gewoon maar mijn zin! Gewoon maar mijn zin! Ik denk, wat hoor ik nou? Ik denk, dit is het begin! Gewoon maar mijn zin van Danny Doordag en Pommelin. Wat is een dag die ik vind? Ik doe gewoon maar mijn zin. Ik doe gewoon maar mijn zin. Ik doe gewoon maar mijn zin en ik zing door. Oh nee! Ja, nou, zeg eens meisje. Ik wou een boord spoelen, maar ik was gewoon aan. Domme. Dam, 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 die doe, die doe. Maar deze weet ik! Dit is pure getongen! Je weet ze allemaal waarschijnlijk. Ik heb het 100 keer gezegd. Dit is echt mijn favoriete nummer van seizoen 1. Mensen die praten over mensen. Maar hebben zij het niet? Ouder. Die bij elkaar te zijn. Samen zijn! Samen zijn, oh een jongen, zo
was, jij was steeds mijn droom. Rond en groot. Ah, ik weet wat je wil. Jij was steeds mijn droom. Yes. Oh, die is echt zo leuk van die andere. En bonk, en hier saai op tot gewoon. Ja, die is echt geniaal. Hij staat zeker boven alle pijl. Op tij. We moeten rennen, springen, vliegen, duiken, vallen, opstaan en weer doorgaan. We kunnen nu niet blijven. Ik kan dat nog steeds niet. Langer blijven staan. Oh, dat doet. Hallo, hoe zal Danny zijn? Ik kan het niet! Het allermooiste! Als een signaal zegt dat je voor mij was bestemd. Niet zo leuk! Ik hoef niet te dromen. Als hij het hoort, dan hoor ik hem niet tellen. 1, 2 met Danny samen! Dat is zo leuk! Elke keer als ik dit hoor, dan denk ik eraan. Ik heb het niet gehoord. Ik vind het zo leuk! Mijn liefde voor jou is diep zo diep. Dit is echt mijn favoriete danschoreografisch stukje uit Like Me. Dit is zo vet. Dit is echt tof. Ik ga alle clips hieronder in de beschrijving linken, want ze zijn echt tof. Vooral deze. Loop me niet voorbij met je neus in de wind. Ga je naar hem toe. Ja, kom Max. Je kijkt niet eens naar mij, jij bent ziedeblind. Wat wil je dat ik doe? Zo, wat is een vlinder? Dat was ze ooit verloren. Ik luister niet, bijna nooit. Familie naar liefde en waar ze. Ja, die kijk je bijna nooit. Daar. Met de roze, zo zoet als het begon. En wanneer het shirt recht met narcose, dan staat ze in de zon. Kan niet leven in het licht. Kan jou? Ja. Zonder jou. Die is zo mooi. Ik luister deze echt nooit. Nee, maar ik vind hem wel heel mooi. Ik ben blij dat... Oh, wat? Wacht! Ik ben blij dat je gebleven bent of zoiets. Nu ben ik blij dat ik hier... Oh, je vergeten bent, dat was het. Dat ik nog zoveel kleine dingen van u ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen. Ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Zo mooi, met je oma, Tintin. Zij is van mij. Dit moet je me niet, ik hoef alleen maar die dingetjes te en ik weet het al. Maar toen kwam jij, en zij was betoverd. Het moet gedaan zijn. Hier is geen plaats voor ons twee, want zij is van mij. Je denkt dat ze van jou is, maar ze is van mij. Zij is van mij. Je denkt dat ze van jou is, maar verdomme, ze is van mij. Gisteren zei ze nog, let it so low. Blijkbaar ben ik niet de enige die dat van haar hoort. Allemaal! Dat vind ik zo leuk met de wereld die op het GSM zit toe. Ik ken het echt allemaal! Ik ben hier verslaafd.
Dezelfde vaak bedrogen, te veel afgelacht. Maar genoeg is genoeg, dit wil ik niet meer. Dit wordt voor ons de ommekeer. Kom je nog overal? Nee, ja, nou. Je even nog wat kwijt. Het was een wonderlijke tijd. Het is over! Ben ik het zat? Ik heb het echt een drama, Camille. Ik zweer het je, niks aan de hand. Wie maakt er drama van? Camille. Ik heb zo wat alles geprobeerd. Wat verloren, wat geleerd. I love this. Ik ben het beu. Ik ben beu. Zo'n leuk nummer, zo'n leuk woord. Echt beu. Ik ben het beu. Kotsbeu. Ik ben dit beu. Kotsbeu. Vince. Voor haar ga ik door het vuur van Max. Ja, hè? Yes. Als jij zegt ik moet even dit liedje horen, weet ik al welke je op gaat zetten. Ik voel me goed, ik voel me goed. Ik wist het. Ik heb kriebels in het bloed. Als de muren konden praten. Over jou en over mij. Oh, die vind ik zo mooi. Ik weet welke het is. Ja, dit is de nummer van Philippe. Zet de ritter, moeder die wil bij de revue. Dat is het enige nummer met een begin piano. Ga je op je kop staan met z'n allen. Moeder, ik wil bij de te benijden. Als ik die hoge trap afkom met witte mooie meiden.
af. Ik sta de jaren nooit meer aan, dan komt het u. Oh, moeder, ik wil bij de lucht. Oh! Want hij komt over, we kwam alles voor elkaar. Dat is een foutje nummer van de winstversion. Hij komt over, dan werd geen mens te zwaar. Als hij komt over, komt over, komt over, komt over, dan hielden alle mensen van elkaar. Zo'n vriendje zou je niet grijpen. Waarom hij ruzie met een kreeg? Oh, en iedereen zou voor het bijgen, als zij de vrouw op de steek. Ik ben zo... Mooi weer vandaag. Ja. Ik weet niet of je het was al, nee hè? Nee. Maar ik ken die, want die heb ik gebruikt voor mijn oma in de verjaardagsvideo. Dus die ken ik helemaal uit mijn kop. Als ik dan deuntje, alleen dan deuntje eerst en drie keer hoorde ik, ja. Die heb ik nog niet gehad. Maar ik moet zeker pauze drukken, anders gaat hij aan. Zie je? Zo. Die hebben we wel gehad. Ja? Ja, zeg het meisje, oh, die hebben we al gehad. Zeg het meisje, waar ga jij die andere komt heen? Waar heet ook wat dan? Meisjes! Met Dario! Meisjes, we zijn zo goed gezond. Waarom een stuk van Lem, is leuk. Neem je niet in de armen neer. Statistieke meisjes. Wat is dat woord? Statieke stieke. Ja, die snap ik ook niet, maar... Wat betekent statieke stieken? Op alle Vlamingen onder ons die deze video toevallig kijken, wat betekent dat woord? Kijk me. Ik heb je lief. Ah. Waar komt dat stukje? Ik weet niet waar dat stukje van. Ik heb je... Ik voel het heel vaak als jij opstaat. Niet zo maar. Of na een zomer zijn bij. Ik word alleen bij de gedachten. Jij hier in mijn lieve lichtstruik. Ik ben en ik blijf rechtop staan. Huh? Ik trek het me niet aan, want ik ben trots. Huh? Seizoen 1? Dit is seizoen 1. Want Danny staan ze nieuw. Oh, vrouw! In het klaslokaal, dan gaan die jongens helemaal luid! De laatste. In dit kleine paradijs. Ook al is het koud, als je van me houdt, is het hier een paradijs. In een hele kleine luchtballon, maar kwijt een reuze grote zon. Als de liefde brandt in het kleine land, is het hier een paradijs. Als de liefde brandt in het kleine land, is het hier een paradijs. Nu de sterren aan de hemel staan, in ons hart verwacht wordt door de maan. Nu we samen zijn, het geeft ons klein, in dit kleine paradijs. Zo leuk. De winstpersoon is echt leuke nummers gekozen. Ademloos. Ja. Van Camille in de... Ik denk, ha, ik herken dit. Van Camille in de gymzaal. Die is zo vet. Ademloos. Alleen Camille kan dit. Ja. Is dat echt niemand anders zo goed gekund als zij. Alles wil ik geven om bij jou te zijn. Alles wil ik wagen, ik voel me nu zo klein. Ik had gedacht dat jij misschien alles wat mooi was ook wel zou zien. Je hoort hier ook echt het Vlaamse. Ja. Nee. Ademloos. Dat is allemaal goed. Dat betekent dus gewoon dat ik echt een vette idiote... gestoorde Like Me fan ben die gewoon niks anders doet dan alleen maar die liedjes luisteren, denk ik. Echt heel erg. Ik ben pas erg. Ja, zij is erg. Met Danny. Maar goed, genoeg over Danny. Genoeg over Like Me. Het komt er allemaal op neer dat ik al liedjes ken. En dat is echt ziek dat ik ze allemaal ken. Maar goed, superleuk. Seizoen 1 was top, seizoen 2 was nog beter, de winterspecial was nog veel beter. En wie weet wat we allemaal gaan verwachten in seizoen 3, die ze volgend jaar hopelijk in verband met alle corona pandemieën alsnog mogen gaan opnemen. Ik ben heel benieuwd.
In ieder geval wil ik jullie wel. Huh? En de boeken. Oh ja, en er zijn inderdaad nieuwe Like Me boeken op komst, namelijk die van Scott en Maria. Die komen ook volgend jaar. Dus het wordt echt een topjaar als corona een beetje zich rustig houdt. Maar goed, ik wil in ieder geval bedanken voor het kijken naar deze video. Allereerst natuurlijk jongens nogmaals een gelukkig nieuwjaar, want dat zien jullie gewoon op 1 januari. We zitten in 2021, we kunnen 2020 achter ons laten, niet meer aan terugdenken, zeker niet meer naar terugkijken en ja... het afsluiten hoe het was. Het was een rot jaar voor heel veel mensen, denk ik. Er zijn ergens ook wel goede dingen gebeurd, maar merendeel was het allemaal rot. Maar goed, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Doe een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. Wil je dat ik nog meer van deze video's ga doen? Laat het even achter in de reacties beneden. En dan zie ik je heel erg snel weer bij een nieuwe video. Doeg!